Om 4 uur stieg ik op. Jelver zei een keer de wekker. Om Jelver gewoon hier aanwezig te wezen. Waarvoor? Ga je mee? Mooi fort, maar Marcel. Wat we doen is mijn groep mensen suppen, de stand-up paddling van Lauwersoog naar de Engelsmanplaats. Gebeurt dat elke dag en altijd sabotier? Nee, dat hing het puur van hele grote dingen hoor. Ik natuurlijk voor het getij, de weersomstandigheden, die moeten natuurlijk echt 100% goed wezen. Dus vandaar dat deze tochtjes voor u eigenlijk ik zou uniek binnen. Nou, een protte meesten ben hier hè, en die ben zich al hier rond kleermaatje, de submond oppompen. Dus we gaan straks vertrekken. We gaan Jelve achter is doel om te vertrekken en dan ben we rond Jelve zien hopen we op het plaat te wezen. Nou, wat een lawaai. Je bent wel een kleermaatje nog om te ontbijten. Ja, echt nog alles tegelijk. Maar ben je hem er klaar voor? Ben je hem er klaar voor? Jazeker, ja. Oh ja, en zonnebrand mij, want sinds je... En het is prachtig waar, dus Dus het komt helemaal goed. denk ik, ja, dat hoop ik wel, ja. En hoe was het om het wat zo te beleven? Heel mooi. Ik ben hier wel eens eerder geweest als tiener om te zeilen en ik heb wat gelopen. Maar dit was een unieke ervaring. Aan de stem te horen komt hij hier niet vandaan. Dat klopt. Ik kom eigenlijk uit Brabant, maar ik woon al een hele tijd in Den Haag. Dus ik was vanmorgen om 4 uur zat ik in de auto. Maar het is zeker de moeite waard. Ja.